ja, best wel bijzonder. Ik zat, ik kwam van mijn werk, zat in de bus en toen heb ik de persconferentie gezien. Ik zag inderdaad dat Mark Rutte zijn best deed. Ik zag dat hij minder smooth was dan anders voor mijn gevoel. Dat hij wat meer... het leek alsof hij meer zich realiseerde wat er aan de hand is. En ik was bij de uitreiking van het rapport van de parlementaire enquêtecommissie in Zeerijp. En daar gebeurde echt iets. Daar was ik in de zaal en daar was heel veel emotie. En dat kwam met name doordat Tom van der Lee op dat moment heel... De erkenning van die commissie. Gaf. Ja, erkenning gaf en het al voor de eerste keer uitsprak namens de parlementaire enquêtecommissie. Wat er gebeurd was en dat dat gewoon niet klopt. En dat het echt fout was en dat dat heel veel kapot heeft gemaakt. Nu werd dat ook weer gezegd. Ik vond het ook indrukwekkend, maar de hele dag was verder ook wel indrukwekkend. Ik heb ook een hoop mensen gezien en gesproken. Ook vanavond bij RTV Noord heb ik een meisje van 20 en een jongen van 20 gezien en gesproken. En hun reportage ook over hun huis. Ja, dat zijn heftige dingen. En dat blijft eigenlijk, dit dossier gaat over veiligheid van onze huizen. Maar met name ook veiligheid van ons leven in de zin van... Kan je in je huis, in je gezin veilig zijn? Ja. Kan je aandacht voor elkaar hebben? Maar is deze dag daarin een belangrijke stap voor u? Of is het te vroeg om dat te zeggen? Dat kan natuurlijk ook. Ja, ik denk dat je daar gelijk in hebt. Ik denk... ik luisterde naar de plannen en ik hoorde veel goede dingen. En wat bij mij vooral opkwam was... Hoe gaan ze dit doen?